Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Tetru, Mobiliteitswereld, Turlinger, Bohaco, D&D Verhuur, Timmermans Carnavalsartikelen en NVM Limburg. Een hele goeie morgen. Deze allerlaatste dag van de Gooie Sambafoon. Het is vandaag zondag en de allerlaatste kans om de felbegeerde Gouden Sambafoon in eind te krijgen. En dan met ook 1111 euro. De hint van vandaag is een flinke klim. Maar ja, dat zou natuurlijk van alles kunnen zijn in ons Limburgse heuvelachtige landschap. Maar, wit we voorzien, spring in de auto, stap op de fiets, kom hier en puzzel maar. Op dit moment is er nog niemand. Dat is andere dag wel ambitieus. Gisteren stonden ze aan de hekken te wachten. Vandaag is er volgens mij nog niemand. Maar er zou zomaar veranderingen kunnen komen. Dus heel geduldig gewoon verwachten tot de eerste vaste lorrisvierder aan vieren. Misschien kan je er ook meer moet opmaken als we dadelijk een heel klein beetje uitzoomen. De reacties op de socials die beginnen ook langzaam binnen te struimen. Ik zie hier staan ergens binnen, Snowworld Kerk. Het zou van alles kunnen zijn. Daar mag ik natuurlijk niks over zeggen. Dat is het hele idee. Dus nogmaals, dames en heren, de laatste dag vandaag van de Gooie Sambafoon. Laat deze kans niet liggen. En kom hem zo snel mogelijk zoeken. De tafels staan klaar. De kistjes voor de tafel staan klaar. Wist het codewoord? Nou, gefeliciteerd. Mogen ze me het dan komen vertellen. Kreeg ze een sleuteltje. En dan mogen ze maar puzzelen. Dan steekt hij neven met geduldig te wachten met het gooie kuffertje. Dan liep je het weg, dan bleef je braaf staan. Met zijn gooie scheunkes. Maakt er nog één keer de blitz vandaag, dit seizoen. En het is nog steeds akelig rustig hier. Em zegt hij, ben er al in een koepelkerk. Kom me maar brengen. Nou, dat gaan we zeker niet doen, want je kunt hem maar fijn halen. Een beetje meute doen, ook wel. Voor 1111 euro en deze gooie bokaal. Ik hoor inmiddels schetgeluiden. Ik weet niet of dat onze productie is. Of dat het lu zijn die er zijn. Misschien.
Nee, vals alarm. Dus Lu, je maakt nog altijd kans. Er is nog nemes. Dus ook nog de meeste kans. Wie eerst de bus. En wie eerst de puzzel klaar hebt, wie meer kansen maakt op de gooi sambafoon. Nogmaals, de hint van vandaag is een flinke klim. Ja, dat kent van alles zijn. Ik zie inderdaad nu voor me dat het best wel een flinke klim is. Dus breudig voor. Het wordt misschien vandaag weer flink hegen. Zoals ik gisteren zelf ook nee te doen. Misschien toch wat aan mijn conditie gaan doen. En nog steeds is er nemes. Dus in de tussentijd gewoon de tijd een beetje volzeveren. Wat Real ook zo goed kent. Iedereen staat hier klaar. Twan, het kufferke, de cameramannen, de fotograaf. Iedereen is er helemaal klaar voor deze laatste dag. Laat hem niet aan dich voorbij gaan. Inmiddels hebben we ook al gaat meer uitgezoomd. Misschien kunnen ze er wel al gaat meer goed opmaken. En de comments die struimen binnen, zie ik. Ik ga natuurlijk niet zeggen of er gaat tussen zit wat goed is. Zowel kennen het, zo niet kennen natuurlijk. Maar de kent misschien wel heel gaat trappen zijn. En daarmee bedoel ik, het wordt flink hegen vandaag. Tenzij ze een goede conditie hebben, staan natuurlijk niet. Lieflu, spring in de auto, stap op de fiets, ren hier naartoe, want er is nog steeds helemaal nemes. Dus meer kans voor dich. En we zoomen langzaam nog een beetje meer uit. Als het nu nog niet duidelijk is, dan weet je het ook niet meer. Misschien kent je de locatie niet. Ik hoor hier een deur open gaan. Maar is dat immers de sambafoon wil winnen of immers van onszelf? Dat is steeds de vraag. Ik kreeg dat namelijk niet gans met. Een flinke klim, de hint van vandaag, dat gaat het zeker worden. De tafels zijn nog steeds leeg. Er is ruimte voor 5 puzzeleers. Maar daarvoor moest ze natuurlijk eerst met het codewoord naar Twan komen. Dan kreeg ze de sleutel en mocht ze gaan puzzelen. Hebben ze de puzzel klaar, moest ze weer terug naar Twan. Daar kreeg ze de finale vraag. Hebben ze dat goed, dan bent u de winnaar. Ik zie het er al in de comments dat er gaat Lu onderweg zijn. Ik kom eraan, dus kom op, sneller fietsen. Dus.
Ik hoor hier gaat geluiden. En daar komt immers de trap opgerend. Jazeker, de eerste deelnummer. Ik ga hem eens even onthalen. Goedemorgen. Nou, beste Bino. Ja. Wat is het codewoord? Oh jee, nou kijk maar eens even snel in de social, want daar heb ze nodig om een sleutel bij Twan te krijgen. Als ik dich mag helpen, ik zou naar de socials van L11 Alaaf gaan, of L1. Want zonder codewoord komt ze nergens. Heb je nog even die hem uit te hijgen? Ja, Hoe komt ze vandaan eigenlijk? hier in de buurt in Wiek. Oké. En daar komt nog immers. Mijn vader. Ah, je hoort bij een. Heb je een idee wat het codewoord is? Nee, hè? We moeten nog een codewoord hebben. Ja, dat is wel cruciaal eigenlijk. Nou goed, hij wordt wakker. Wij zaten aan een tas koffie, dus toen hadden we het gezien, maar daarom. Dus je hebt eerder de locatie gezien en daarna pas gedacht van, oh, het codewoord. Ja, want ik heb wel op de televisie even gezien, maar ik wist niet van het codewoord. Ja, dus zoek op L1 nu. Ik zou even naar de socials van L1 gaan of L11 Alaaf. Daar staat het codewoord op. Alleen, Neem dich vooral de tijd. Je bent toch de eerste. ja, ik kan dat niet vinden. Oh ja, dat weet ik gewoon niet. Ik zou even naar L1 gaan. Gaat goed? Ja, bel haar maar. Volgens mij hebben we dit nog nooit metgemaakt. Vooral is de eerste keer, hè. Ja, dat klopt. Nou, ik vind het wel leuk. God. En je hebt geluk, want er is verder nog helemaal nemens. Dus neem echt vooral de tijd. En als je het weet, dan... Nee, dat is nog steeds op L1 Nieuws, helaas. Oh, hier wordt al gebeld. Oh, Mariahoop. Nee, dat wordt de locatie van gisteren. Oké. Je moet kijken naar de emojis. Die vormen het codewoord. Emojis. Die moet L1 hebben. De Insta van L1, daar communiceren we het codewoord op. Dit is L1 Nieuws. Oh. Aha. Oh, daar komt nog eens aangerend. 2 jonge heren. Maar ja, we zijn er dus op de klaar. Goedemorgen. Jij hoort bijeen? Hier, dit is het. Waar kom je vandaan? Je zit van Maastricht. Weet je het codewoord wel? Zeg het even. Wilt u het nog eens herhalen? Dat is onder niet nog. Dat is goed. Nu gaan we snel naar beneden. Nee, we kunnen nog. Met de sleutel gewoon even kijken. Waar de sleutel oppassen op elk kistje. Best een beetje gewoon puzzelen. Een beetje. Een beetje. En ook onder spanning en stress? Dat weet ik niet. Dat gaan we nog wel eens even zien. Nou, we zijn weer beneden. En dan gaan we eens kijken hoe de sleutel oppast. Nou, het eerste kistje wordt geprobeerd. Geet dat op. Trillende handjes van de zenuwen, dat snap ik. Want er staat 1111 euro op het spel. Ja, hier gaat nog een kistje binnen open. Je hebt het codewoord inmiddels gegooid. Wat wordt het codewoord ook? Zon in het dag. Jazeker. Nee, dat klopt. Dat gaat niet op. Ik zou een ander kistje proberen. Hier wordt volop geprobeerd. Terwijl die kistje wel en niet open gaat. Ja, nee. Het is een strijd om de kistjes open te krijgen. Hier is een kistje open. Snel de stukken op tafel. Zo. Wat zo. Gewoon puzzelen. Het is al gaat hoe opmaken. Zo zal gaat. Er is nog niks voor opmaken. We gaan eens even kijken wie het hier gaat. Er mag maar 1 immers puzzelen. Dus ik wil gewoon even op afstand te blijven. Doe best de beste puzzelaar van nog 2. Je weet ik niet. Je mag ook geen aanwijzingen geven. Hier is nog immers druk bezig. Kind zo het zien op de puzzel. Die weet ik, ja. Dus even kijken. Dat weet ik nog niet zo zeker. Maar wie het doet? Twan, Twan. En doe best van? Maastricht. Van de streek. Ja, dat is fijn als het lekker een toerswedstrijd voor de is, hè. Hier vult een stuk op de grond. Daar rennen nog 2 lui de trap op richting Twan.
Dat betekent dat er zometeen 4 tafels bezat zijn van de 5. Er is nog ruimte voor 1 tafel. Voor 1 persoon. En ze rennen de trap af. En lukt het een beetje? Ja, doe is op zich best wel goed, zenig zo. Ja, het is even kijken, want er zitten natuurlijk 20 stukken in de bak. Ruimte voor 16 stukken op de tafel, vergeet dat niet. Hier gaat een kistje op, wie weet je? Michael. Michael, en hoe het best van? En van die Glen. En dit is tien zoon? Ja. Wie heet het? Sven. Stan? Sam. Nou, dan gaan we eens even kijken wie papa het uit. De mocht wel niks zeggen. Dus slap papa maar fijn alles door. Ja. Ik kan hem wel even aanmoedigen. Schreeuw maar eens. Kom op, papa. Hello! Kom op, papa. Yes! En we gaan eens kijken wie het hier met de luge gaat. Wie gaat het tegen zo aan? Goed. Ja, dat is goed kijken natuurlijk. Er is nog steeds... Wat wil ze zeggen? Deze stukken vast hebben die niet kloppen. Ja, eigenlijk helpen, maar dan moet ik even nog een stukje vastgooien. Of is dat ook helpen? Ja, dan mogen ze wel papa helpen weer. Tuurlijk. Er is nog steeds 1 tafel vrij. Nog immer. Kan ze kans maken op 1111 euro. Ja, daar gaat niet, gaat nu nek aan nek. Oh, doe eens best wel hel. Zie nou hier wel stukjes. Wat is die tactiek? Loeren, doe wat vast. Ja, dat is wel handig bij een puzzel, hè? Ja, hier liggen nog wat stukjes niet helemaal goed, maar de best goed het weg. Hier is immers de onderkantje al best wel ver. Ja, het bovenste gedeelte met vuurwerk, dat is het lastigste, hè? Ja, heel lastig. Ja, dus even goed kijken. En hier is nog immers met een sleutel. Meneer, goedemorgen. Goedemorgen. Uw naam is? Frank. En je zit van? IJsde. Eesde. Nou, maak snel het laatste kuffertje open. Want ik kan toch immer kans maken op de prijs. En hier komt nog immers binnen. Maar alle tafels zijn bezat, zijn ik. Dus je zit net te laat. Hoe kom je er vandaan? Zit je net te laat? Dat is shit. Hier gaan de puzzelstukken op de tafel. Best toe een goeie puzzelen. Ligt eraan. En hoe ligt het dan aan? Ja, wie goed de stukken zien. En... Nou, zeker het zijn. En wat kan ze zien? Een vlag van Limburg. Dat is 1 element in de puzzel, ja. Maar grap geluk, het zijn maar 16 stukken. Helpt dat een beetje? Ja. Maar ja, dan nog, er wordt 4 draad. Ja, dat klopt. Je hebt goed opgelet. 4 stukken passen er inderdaad niet op. Doe best een beetje in de knooi met het vuurwerk in de log zien. Ja. Het is niet helemaal lekker. Maar nog alle kansen om te winnen, want volgens mij gaat iedereen nog wel een beetje moeite met. Ja, de log, dat blijft toch het lastigste. En we hebben nog 2 kleuren doorheen in de log, ken dat? Ja, nee. En wie duidt papa een beetje? Ja, niet zo. Hij klopt niet zo. Ik mag helpen, want ik had het al een beetje gezien. Misschien kan je papa vragen of hij wil ruilen, of denk je dat hij dat niet doet? Nee, ik denk dat hij dat niet doet. Nou, we gaan eens zien hoe ver papa komt. Dat we hem hebben. Ik hoop het ook voor jullie, ik hoop het voor iedereen. Het is natuurlijk een hartstikke mooie prijs. Ah, doe komt in de buurt. Ja, je hebt absoluut gevogeld. Ja, we zijn er bijna, maar Nog niet helemaal. nee, niet te vroeg juichen. Nee, dat zou ik zeker niet doen. Het is een lastige puzzel. Die werden weer gaat stukken weggelakt. Ik zeg, die werden weer gaat stukken weggelakt die er misschien niet bij horen. Ah, nou,
toen ga je ook wel de gooie kan doen. Toen best er eigenlijk al bijna. Ja, De tweede op de kop staan, joh. dat wel. Ja, dat is wel een hele inspanning. Dadelijk komt dat trap ook nog. Ja, En wie gaat het hier weer dicht? Is één is klaar. Hier is één is de klaarheid. Klopt de puzzel. dit is goed. Dit is Oké, vol niet. Oké, ik kom er achteraan. Ik ben niet zo snel, wederom. Maar de moet alsnog op mij wachten. Voor de finale vraag. Oké. Oeh. Ik ben er. De finale vraag. Welke plaatsnaam stuit op de sjaal van degene in het publiek? Zuster. Klopt dat? De koffer gaat open. Doe best de winnaar! Hopsa! De allerlaatste zondag voor wie vult het? Geweldig! Nou. Wow. En je hebt nog stress gehad met het komen, alles nog heb ze hem. Zeker, zeker. Doorzettingsvermogen, hè. Dat is een hele mooie instelling. Ik zou zeggen, pak me ze even de roet, dat is voor dich. Dank u zeer. Hoppakee! Nou. Daar ben ik heel blij mee, dankjewel. Gefeliciteerd, jong. Nou, dat is toch prachtig. Echt heel erg blij mee. En wie zit je nou alsnog in het codewoord gekomen dan? Toch op de Instagram. Toch op het goede account. Ja, hebben we het weten te vinden. Godzijdank. Dat was wel goed geweest gisteravond. Dus we hadden helemaal niet in de gaten dat er zo vroeg wakker zou zijn. En ineens gestommel op de trap. Ik denk, is heel wakker. En toen later dus iedereen gewoon je microfoon zit. Dus de maag zit nog wat... Heerlijk. Adrenaline natuurlijk, hè, jong. Ja, maar dit is toch geweldig om, Ja, leuk. om zonnig te beginnen. Heel erg leuk. Ja, wat ga je er allemaal mee doen? Ja, ik denk... Ik kan 11 euro op de carnaval op zijn minst. Exactement, ja. Het is een beetje delo. Zeker, zeker, zeker. Hoe meer zielen, hoe meer vreugde. Sorry. Nou, ik ben hier inmiddels verzameld met de lui die het helaas net niet zijn gehoord. En je wordt een handje gezet. Heel sportief, heel sportief, ja. En daar staan ook de lui die zeiden van we zijn er morgen weer. En ze staan er weer inderdaad, alleen net te laat. Ja. Want aan de puzzeltorfels worden al bezat. Nou, ik vond het nog best snel gaan eigenlijk. Het duurde lang voordat de eerste lui op locatie waren, maar daarna, die torfels worden binnen no time bezat. Ik vertrok eigenlijk pas wie de eerste aan het puzzelen was. En nog zit je hier op die dag gekomen. Nog mag ik puzzelen, dus ik dacht, oh. Oh, zo de lui. En daar verzamelen zich nog meer lui onderaan de trap. Oh, ik moet er ook nog even van bij komen, zeg. Ik leef helemaal met nog met. Nou, leef lui. Vandaag wordt de allerlaatste dag van de Gooie Sambafoon. Ik wil eerst even naar de winnaar gaan. Waar is Twan? Waar is Twan? Hier staat er. Oké, daar gaan ik. Oh, het is een zwaar ding. Je moet hem niet laten vallen. Twan, je mag ze hem overhandigen aan de winnaar van de laatste Gooie Sambafoon. Laat ik nog eens horen! Rammel er maar eens voor. Hoppa, ja, zeker. Wie wil die naam nog eens, sorry? Renzo. Renzo. Nou, gefeliciteerd. Je bent de allerlaatste winnaar. Dankjewel. Nou, geweldig. Iedereen heeft het hier warm volgens mij. Oh. Ja, nogmaals, vandaag wordt de allerlaatste dag. Ik ga gewoon even even mijn collega staan. Zoals er nog gaat zeggen, Twan. Nee, er komt nog steeds niks uit. Ja, het wordt de laatste dag. Volgend jaar zijn we natuurlijk weer. Dus ik zou zeggen, blijf onze socials volgen en misschien tot volgend jaar met de Gooie Sambafoon 2027. Leef jullie heel erg bedankt voor het kijken, het volgen, het meedoen, alle inspanningen. Heb ze niet gewonnen, niet getreurd. Probeer het gewoon volgend jaar nog een keer. En ik zou zeggen, bedankt voor alles aan de schone vastelavond. Hoi hoi! Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Tetru, Mobiliteitswereld, Turlinger, Bohaco, D&D Verhuur, Timmermans Carnavalsartikelen en NVM Limburg.